Is daarmee de tweede officiële afstand voorbij aan Henk Domsteeg, maar de vraag is natuurlijk of dat wij daarmee ook de poolpoellijn kunnen gaan overklassen, oftewel de lijn die wij dan 100 meter totaal omschrijven als zijn de poolpoellijn. Meerdere poolpools brengen ons in het finale en een finale, de eerste finale Bram, dat brengt ons weer terug bij jou. Gaan wij hier krijgen Alco en ik denk zomaar een zinderende finale. De eerste hier om 11:15 in Meerkerk, waarvan er hopelijk nog velen zullen volgen, maar waar in ieder geval ik u al kan verzekeren van het vuurwerk wat hier straks op de baan gaat te zien. Sterker nog, als wij het einde van de dag mogen meemaken en we zouden de koppen bij elkaar steken en je zou dan moeten zeggen ik heb de vrouwstartfinale gemist, dan is het eigenlijk niet compleet.